De noden in het binnenland zijn hoog en er zijn veel gevallen van ziekte in de door wateroverlast getroffen gebieden. Er moet meer betrokkenheid komen vanuit de samenleving, stelde president Chandrika Prasad Santokhi gisteren tijdens een persconferentie te Zorg en Hoop na een bezoek aan Pusugrunu. Enkele dorpen kunnen aandoen, maar er zijn veel klachten van diarree als gevolg van het water. Dus dat is de eerste prioriteit voor ons. Ze hebben geen medicijnen op dit moment. Dus we krijgen een lijst van alle medicijnen. We praten met ook medicijnen, met ons minister van Volksgezondheid en ook onze geneesmiddelenvoorziening, zodat we de medicijnen, de noodzakelijke medicijnen, kunnen sturen daar zo. Voedselhulp gaat gewoon door, omdat heel wat gebieden die bestemd zijn ook voor die voedselproductie onder water zijn komen te liggen. En natuurlijk zijn er ook andere problemen gepresenteerd die te maken hebben met ook de fase nadat water getrokken is, met onderwijs, met andere faciliteiten, logistieke zaken, wederopbouw. Op dit moment gaat het om de meest dringende, noodzakelijke voorzieningen die daar getroffen moeten worden. Santokhi vertelt verder dat kolonel Jerry Sleengaard van het Nationaal Coördinatiecentrum voor Rampenbeheersing de opdracht al heeft gekregen om de logistieke zaken voor de aanpak in het gebied in orde te maken. Er moet een beeld komen van wat de meest dringende voorzieningen zijn die moeten worden getroffen. Het is goed dat u beseft op basis van die klassieke seizoenen die we hebben, dat dit geen grote regentijd is. Dus er gebeurt wat met onze natuur, er gebeurt wat met ons milieu. Want als dit voor een kleine regenseizoen is, wat is dan te verwachten tijdens een grote regenseizoen? Tenzij de seizoenen zodanig veranderd zijn. En daarover moeten deskundigen, onze weerspecialisten, goed op gaan projecteren, zodat we de juiste informatie kunnen krijgen. Want het is niet iets wat zich voltrekt binnen Surinaams grondgebied. Het is iets wat zich voltrekt in de totale wereld, totaal Zuid-Amerika. En wij moeten dan proactief zijn om beleid te ontwikkelen. Het staatshoofd zegt dat hij met kolonel Sleengaard heeft gesproken over de plannen die eerder al zijn beschreven om hoge gebieden tot een plateau te maken, zodat slachtoffers zich kunnen terugtrekken als er sprake is van wateroverlast. De president zegt dat het tijd is om deze plannen op tafel te leggen en de best uitgewerkte te handhaven.